Goedemiddag iedereen en welkom op ons wekelijks webinar waar ikzelf en Tom Lassing free stocks gaan voorstellen. En uiteraard Tom gaat zijn aandeel van de week bespreken, wat Rivian is, het aandeel op de elektronische of elektrische voertuigen. Mijn naam is Evelien Lauwers. En dit is een webinar georganiseerd door de online broker WH Selfinvest en meer in het bijzonder free stocks. Er werd mij vorige week de vraag gesteld om onze Stockbox services, gelinkt aan die free stocks rekeningen, iets meer uit de doeken te doen. Dat gaan we nu ook in deze kleine introductie doen. Er is een vragenlijst, er is een chatfunctie. Aarzel zeker niet om gedurende mijn stukje of gedurende het stukje van Tom vragen te stellen. Die zullen we op het einde van de presentatie bespreken. Maar dus vandaag beginnen we over wat is free stocks en wat zijn deze Stockbox services. Dus wie zijn wij uiteindelijk? Dit is een zeer korte slide van al de aanbiedingen die wij onder de noemer WH Selfinvest hebben. En wij gaan vandaag het free stocks aanbod bespreken. Free stocks, waarvoor staat dat? Voor Amerikaanse aandelen en opties en die kan u bij ons commissievrij verhandelen. Dus dat is een rekening die u zelf beheert en daar heeft u dus geen commissie bij het verhandelen van die instrumenten. Hier een zeer kort overzicht. Wij zijn een broker gesitueerd in Londen, niet in Londen, in Luxemburg. Wij worden gecontroleerd door de CSSF van Luxemburg. Wanneer u een rekening bij ons opent, wordt uw geld gedeponeerd bij de Beelbank. Dat is Banque Internationale de Luxembourg. Dat is een bank die aangehouden is of gedeeltelijk aangehouden door de Luxemburgse staat. En daar opent u uiteraard een gesegregeerde rekening. De klantendienst heeft u steeds in het Nederlands. Dus ten eerste kan u aandelen verhandelen. Hier gaan we echt kort overgaan. Bij free stocks focussen wij enkel op de Amerikaanse aandelen. Dus als u deze instrumenten wenst te verhandelen, ga dan eens zeker een kijkje nemen bij free stocks. Als u bijvoorbeeld ook Europese daarnaast wenst te verhandelen, hebben wij een ander aanbod die de multimarktrekening heet. Die wordt besproken in een ander webinar. Wij kunnen ook, met die rekening kan u dus ook opties op Amerikaanse aandelen verhandelen. En daar hebben wij ook een zeer groot aanbod. Zowel de dagopties, de weekopties, de maandopties, index- en aandeelopties. Dus echt ook wel een groot aanbod, maar steeds gelinkt aan één markt, namelijk de Amerikaanse markt. En zoals reeds gezegd, het grootste voordeel bij free stocks is dat u die commissievrij kan verhandelen en toch kan genieten van de service die WH Selfinvest aanbiedt. Als je daar meer uitleg over wilt, zijn er ook specifieke webinaren echt gelinkt aan dit aanbod waar ik ook over het platform ga. Dus meld je dan zeker aan en zal ik ook in de commentaren hieronder vermelden wanneer dit webinar zal plaatsvinden. Maar dus waar ik in dit webinar iets dieper in wil gaan, zijn de Stockbox services. Die Stockbox-rekeningen zijn rekeningen die voor u beheerd worden. Dus daar moet u niets voor doen. Wij bepalen welke aandelen in uw portefeuille zal opgezet zijn en op welke basis of hoe die worden geüpdate. In een Stockbox-rekening heeft u maandelijks 8 aandelen ter beschikking. En die 8 aandelen worden door ons geselecteerd. Wat is onze selectiecriteria of welke strategie baseren de stockboxen zich op? Die baseren zich op het momentumprincipe. Het momentumprincipe is beschreven door Eugène Fama en hij heeft hier ook de Nobelprijs van de economie voor gehad. Dit momentumprincipe wil zeggen dat aandelen die in een momentum zitten, in een positief momentum zitten, dus in een stijgende trend zitten, hebben de neiging om deze stijgende trend verder te gaan. Dus wij gaan eigenlijk uit een groep aandelen, bijvoorbeeld de Nasdaq 100-lijst, de 8 best presterende aandelen in portefeuille zetten, in uw portefeuille zetten.
En iedere maand gaan wij die oefening opnieuw doen en gaan wij die portefeuille up-to-date zetten. Hier al een klein overzicht van wat die rekeningen voor u al kosten. Wij hebben een abonnementskost, een jaarlijks abonnementskost van €149 per jaar of €179 per jaar voor de short sale stockbox. De andere twee €149 per jaar. Dan heeft u een zeer kleine commissie, namelijk $0,0035 per aandeel met een minimum van $0,89. En een mooi startbedrag is €8.000. Uiteraard, wanneer u over een iets groter bedrag bezit, worden deze kosten nog relatiever of kleiner in verband met het startbedrag. Dan de 3 stockboxen die we momenteel in ons aanbod hebben. De Nasdaq stockbox, dus zoals de naam het al zegt, worden hier 8 aandelen uit een Nasdaq 100 indexlijst gekozen. AI stockbox of kunstmatige intelligentie stockbox, daar zitten alle aandelen in die iets te maken hebben met kunstmatige intelligentie. Dat kan ook healthcare zijn, dat moet niet gelinkt zijn aan informatica, maar is in de ruime uitdrukking van het woord, laat ik het zo maar zeggen. En de laatste heet de short sale stockbox. Hier gaan we uiteraard het negatieve momentum gaan toepassen. Aandelen die momenteel in een negatieve trend zijn, hebben de neiging om deze negatieve trend door te zetten. En daar gaan wij uiteraard een short sale positie op aangaan. Dus wat wil dit zeggen? Wij verkopen een positie die wij niet bezitten. Dus u leent die positie uit bij uw broker, om dan eventueel later terug te kopen, hopelijk tegen een lagere prijs dan waarvoor u die verkocht heeft. Om nu even naar de resultaten te gaan. De Nasdaq Stockbox is onze box die al het langstlopende is van eind 2016. En u ziet, sinds eind 2016 heeft u een netto rendement van 233%. Dit jaar, deze maand, in mei 2025, hebben we een klein positief resultaat geboekt, namelijk 2,7%. Hier ziet u de actuele selectie. Dus 8 aandelen en alle 8 zitten zij in de Nasdaq 100-lijst. Dus een van de meest gekende uiteraard Palantir, Netflix, Constellation Energy. Dus dat zijn echt allemaal zeer gekende aandelen. En iedere maand worden deze geüpdate. De tweede is de AI-stockbox. Die bestaat iets langer dan ongeveer 1,5 jaar. Heeft 30% netto rendement opgebracht en in mei van dit jaar 4%. Ook hier ziet u de 8 aandelen die momenteel in deze box zitten. En links ziet u uiteraard het grafisch verlopen van het rendement. De short sale stockbox bestaat een half jaar. Zitten we aan een klein negatief rendement, 0,9%. En in mei 2025 zaten we aan 1% positief rendement. Dus dat is een zeer jonge stockbox. Die moeten we inderdaad nog analyseren, eventueel optimaliseren. Hier ziet u de actuele selectie en is uiteraard een zeer mooie diversificatietool. Dus dat zijn de 3 stockboxen. Wat moet u nu doen om zo een stockboxrekening te openen? Zeer eenvoudig, 3 zeer eenvoudige stappen. U opent ten eerste een rekening bij FreeStocks. Dit doet u via onze website www.freestocks.com. Hier staat een zeer grote button open een rekening. U volgt online de stappen en wanneer wij u een e-mailtje gestuurd hebben, is uw rekening geopend. Dan ook op onze website kan u naar de store gaan. Er staat ook een zeer grote button store. En koopt u de Stockbox service aan en betaalt u direct de abonnementskosten.
van 149 of 179 euro per jaar. Dan weten wij dat uw rekening als een Stockbox-rekening bedoeld wilt worden. Zien wij dat uw rekening voldoende gecrediteerd is, zetten wij het commissiemodel op het juiste commissiemodel en begin van volgende maand zal u de eerste e-mail ontvangen. Een e-mail ziet er zo uit. Misschien een klein beetje klein, maar dus op uw telefoon ziet u de actuele selectie. U ziet 2 knoppen. Wenst u graag uw Stockbox up te daten? Ja, nee. Uiteraard wanneer u op ja klikt, wordt uw Stockbox geüpdate. Wanneer u op nee klikt, uiteraard niet. Wanneer u niet reageert, wordt de Stockbox geupgedate. Dus wanneer u niet reageert, wordt het beschouwd als een ja. Dus een zeer makkelijke service. En ja, u kan via uw Freestocks-rekening nog altijd de evolutie van uw persoonlijke Stockbox-rekening volgen. Alles is terug te vinden op onze website www.freestocks.com. U kan ons ook contacteren, info@freestocks.com. We hebben ook een telefoonnummer, zowel in Nederland als in België. En wij zijn een zeer bereikbare broker. Dus we zijn van 8 uur tot 22 uur open en dit steeds in het Nederlands. Ik hoop dat het voor jullie duidelijk was. Ik zal eens kijken in de tussentijd of er vragen zijn. Dan geef ik het beeld aan Tom nu, zodat hij zijn presentatie kan voorbereiden. Normaal gezien. Dat is gelukt. Perfect. Mooi, dankjewel. Ja, je ziet hier in mijn beeld mijn Nasdaq 8 portefeuille. En ik heb een veelvoud van 8000 euro gebruikt, namelijk 4 keer. En een keertje 2000 bijgestort. Maar ik sta dus op verlies. Ik ben een beetje op een verkeerd moment begonnen. Maar deze maand, hier zie je de posities. Hier zie je het aantal aandelen per positie. Hier zie je de aankoopkoers. En hier zie je de huidige bid- en laadkoers. Nou, als we dan kijken AVGO, ja, die staat $4 hoger. Kijken we naar Axon, dan is dat bijna $40 hoger. Dan CEG, die staat lager. 20 euro zowat. Into, die staat een stukje hoger, niet zo heel veel, een paar dollar. MSTR, dat is MicroStrategy, die staat fractioneel hoger. Netflix staat flink hoger, dat is bijna zeg maar ruim $50 per aandeel, maar daar heb ik er maar 2 van. Dan Palantir staat lager, $9. En ZS, de 6-scaler, die staat ietsje hoger. Nou, dat is de huidige stand, dus die staan ietsje omhoog. Ik heb deze maand kleine winst ten opzichte van wat het was. Ik begon de maand op 28.000, we staan nu 28.546. Het is zo dat als je nou denkt van, oh, maar morgen verwacht ik echt een probleem op de beurs, dan kan je die posities ook zelf sluiten. Dat mag je doen, dat kan je doen, want het is jouw portefeuille. Dus ja, achteraf gezien heb ik 1 keertje dat laten lopen. Toen wist ik nog niet dat je dat zomaar kon doen, maar je kan dat dus doen. En ja, als je gewoon van mening bent van hier moet ik toch ingrijpen, dan moet je dat gewoon doen. Dat kan. En dat kan ook tegen je werken, maar ja goed, dat is een eigen keus. Daar wil ik in ieder geval laten zien dat ik er zelf ook in zit met nog steeds 28.500 dollar. Dat is een dollarrekening. En op dit moment heb ik $2700 cash. We gaan naar mijn verhaal over Rivian Automotive. Dat is een EV-fabrikant, een elektrische autofabrikant. En als we naar Rivian, de website, waar is die gebleven? Die is verdwenen, die website. Dat is even jammer. Dan ga ik hem nu even weer opzoeken, want die had ik wel. Maar er ging net iets mis hier. Dus we gaan weer even terug. Rivian. Nou, ik vind het een lelijke auto. Maar wat ik vind is helemaal niet belangrijk. Het gaat erom wat vindt de markt daarvan. En ja, die vindt het blijkbaar een prima auto. Want ze doen het eigenlijk helemaal niet zo slecht. Maar ik vind die koplampen lelijk. En ja, goed, ik heb ook nog geen elektrische auto, maar dat boeit even niet. Er zijn een aantal interessante dingen die nu van belang zijn. Want de marktleider in Amerika, dat is Tesla. Die is in de wereld marktleider geweest. Dat is nu BYD, dat is een Chinese aanbieder. Die is nu de marktleider. Maar in Amerika is Tesla dat nog steeds. Maar ja, we weten allemaal,
Tesla, de CEO daarvan, heeft zich met politiek bemoeid en dat is niet goed bevallen. Heeft nu ook een enorme ruzie met de president van Amerika. En gisteren is dan ook Tesla 14% of zo gedaald in waarde. Dus dat komt dus puur door de ruzie. Nou, de Rivian CEO die zegt, ik hou me verre van politiek, maar ik hou er wel rekening mee. En dat is van belang, want er is nogal wat gaande in de auto-industrie. Want ja goed, die EV-markt die wordt nu bedreigd door de Chinese producten, dat is één. Maar ook doordat China heeft gezegd van hey, Amerika zit ons zo dwars, wij gaan gewoon stoppen met de uitvoer van bepaalde rare earth metalen. Nou, als ze dat daadwerkelijk helemaal stoppen, dan heeft de wereld een probleem. Want dan zijn een aantal producten niet meer te maken. Want bijvoorbeeld magneten, maar ook elektrische batterijen voor de auto's, die hebben producten nodig die we rare earth noemen. Die zijn niet, wat het betekent, zeldzame metalen. Die metalen zijn niet allemaal zeldzaam. Maar wat er wel het geval is, is dat China die enorm goedkoop wil leveren. Ik zeg expres wil leveren. Maar ja, goed, waarom heeft China dat gedaan? Die heeft met die subsidie op die spullen en het niet naar het milieu laten kijken, hebben ze die markt naar zich toe getrokken. En 80% van de producten van rare earth, die komt nu uit China. Dus op het moment dat China zegt, en nu stoppen we, dan hebben we hetzelfde als wat Rusland deed met energie. Dan heb je een probleem en dan heb je die markt gewoon klem. En dat betekent dat die 20% voor de rest van de wereld, die is te weinig om heel de wereld te kunnen voorzien. Dus China heeft hier de markt gewoon letterlijk klem gezet. En heeft het nu als drukmiddel naar de Verenigde Staten. Ja, als jullie ons dwars zitten, kunnen wij jullie ook dwars zitten. Het is niet helemaal onterecht gezien de marktdominantie van de Verenigde Staten. We zijn er, ik ben er ook niet blij mee. Maar ja goed, ik kan me ook wel indenken van hun uit. Dat ze zeggen van ja, maar wacht even. Wij willen daar toch ook wel iets in de melk te brokkelen hebben op een bepaald vlak. Nou, als we hier kijken, dit is 5 jaar. Rivian toen het begon, dat was allemaal zo'n hype. Dit zou wel zo snel gaan. Nou, je ziet dat is niet gebeurd. En je ziet dat die koers relatief gezien is blijven liggen de laatste jaren. Al vanaf, zeg maar, begin 2023, dus 2,5 jaar zowat, is er niet veel gebeurd. Nou, als we dan naar een jaar kijken, dan zien we nou niet veel gebeurd. Hè. Er zijn behoorlijke klappen. Nou ja, als je het vergelijkt met eerder, en we hebben nu maar 1/10 van de koers die op de top werd bereikt. Dus er is een 90% verlies ten opzichte van de hoogste koers. Dat is even een klap. Nou, dan gaan we even de statistiek bekijken, want dat is toch wel interessant om te zien. De market cap is 15,8 miljard. Dat vergelijken met bijvoorbeeld Tesla is 1000 miljard. En die is gisteren 14% kwijtgeraakt. Hè? Dus dat is nogal een verschil. Dus dit is echt een dwerg ten opzichte van Tesla. Ook nog geen winst, dus daar kunnen we ook niet naar kijken. Pechratio is er niet. Ja, dat is allemaal hartstikke jammer. Dat is er allemaal niet. En als we gaan kijken naar de omzet, toch al 5 miljard. Dat vind ik niet slecht, dat ze dat al toch over elkaar hebben. Cash 7 miljard, schuld 5 miljard. Dat is nog steeds een positief verhaal. Een short positie van 16,5%. Dat is nogal wat. Er zijn heel veel beleggers die zeggen, nou, ik weet het nog niet. En misschien wel terecht, want daar wil ik het zo ook nog over hebben. Wij hebben namelijk bij Rivian, en ik heb een interview met de CEO gezien, en die zegt, ja, wij hebben een probleem. Dat politieke probleem, die ruzie tussen Musk en Trump, die is vervelend, want Trump kan dan voor de hele sector alle subsidies weghalen. En dat is hij eigenlijk ook nu van plan. Dat betekent dus ook voor Rivian dat de klanten daarvan geen subsidie meer krijgen om EV te gaan rijden. Nou, dat is dan een vervelende zaak, want is het dan nog wel zo interessant om EV-auto's aan te bieden? Ander punt is, ja, stel je voor dat China daadwerkelijk zegt, en nu stoppen we ermee. We zijn het nu zat, dat geklungel van de leiding van de Verenigde Staten. Wij gaan stoppen met de rare earth uitvoeren. Dan zijn er 2 mogelijkheden. Eén is dat Rivian als een gek gaat zoeken naar alternatieven. Dat doen ze al. Dat is 1. Dus alternatieven aanbieden. Maar dat doen, als het goed is, alle automobielbedrijven en iedereen die nodig de behoefte heeft aan rare earth metalen. Dus het is niet gezegd dat je er daarmee bent. Het andere is, je kan ook andere technieken gaan gebruiken.
waar je bijvoorbeeld met een magneet, een bepaalde magneet, als je er rare earth in doet, dan hoef je er geen stroom op te zetten dat die goed magnetisch is. Maar je kan ook magneten maken die puur door de stroom magnetisch worden. Dat is een wat ingewikkelder proces in een auto, want dan moet je stroom opwekken voor je magnetisme. Maar het kan wel. En dus op het moment dat China zegt, wij stoppen ermee, Rivian is nu al bezig om die technieken te ontwikkelen, dat ze het in ieder geval hebben. Maar op het moment dat het zover is, dan moet je nog wel die productie gaan opstarten van dat soort producten, waarbij je dus auto's gaat leveren die met die alternatieve producten voorzien zijn. Dat is niet best, het kost meer, maar ja, je kan dan wel leveren. Dus dat is iets waar ze mee bezig zijn. Ik denk dat het een goede zaak is, maar het is natuurlijk wel triest, want de Chinese auto's die kunnen wel met een goedkopere en betere techniek. En wat ik zeg beter, het is niet beter, maar het is minder snel stuk. Als jij een magneet hebt die uit zichzelf al zo magnetisch is dat je er niks aan hoeft te doen, is dat beter dan dat je een magneet hebt die je onder elektriciteit moet blijven zetten. En dan pas doet hij het. En dan gaat er meer kapot, het kost elektriciteit. Dus ja, dat is dan wat onhandiger. Nou, de politieke risico's die zitten vooral dus in die strijd die Trump met iedereen aangaat. En het is een Amerikaans bedrijf, Rivian, dus ook daar zit dan in van ja, als mensen zeggen wij willen geen Amerikaanse producten, dan wil je ook geen Rivian. Nou, er is echt een enorm negatief sentiment rond Tesla, dat komt door Musk zelf. Maar ja, ook Amerikaanse producten die krijgen nu een wat slechtere pers, omdat de Verenigde Staten zo moeilijk doet over van alles nog wat. En dan is het zo van ja, moet je dat niet nu? Bijvoorbeeld als je zegt ja, wij vinden het belangrijk dat Europa een eigen auto-industrie houdt, ja, dan moet je gaan kijken naar de Europese automarkt. Wat wil je daar dan eventueel van kopen en heb je het ervoor over? Want het zijn relatief dure auto's die je dan koopt. Maar goed, het is dan wel Europees. Dat heeft dan een positief gevolg voor de Europese economie. Dat is net zijn eigen keuze. Dus ja, dat is dan even het punt. De concurrentie uit China is ook zoiets. Dat is wat ik net al zei, als die goedkoper kunnen leveren en dat kunnen ze op een heleboel vlakken. Ja, dan is het natuurlijk voor jou, van wil ik dan een Rivian of wil ik een BYD? Terwijl die BYD mogelijk veel goedkoper is. Dus dat is een keuze voor ieder zelf. Want ik ga niet zeggen dat je dit moet gaan kopen. Maar ja, goed, dit is een interessant aandeel. Als je kijkt naar de omzet, ja, dat zie je goed oplopen. De laatste 12 maanden en het vorige volle jaar, dat verschilt dan niet zo heel veel. Maar als je dat ziet, dat loopt goed op. Rivian is nu in het proces van, nou, oké, nu gaan we productie leveren, nu gaan we ook volumes kunnen doen. Alleen dat is een beetje een lullig moment, dat net de subsidies wegvallen door Trump en dus de ruzie ook ontstaat met een China, maar ook met een Elon Musk die toch ook in diezelfde sector bezig is. Dus daar zitten wat risico's tussen Tesla en Rivian. Ja, als je echt zegt, ja, ik wil alle kansen en ik wil bewegingen, moet je Tesla nemen. Want dat is alle bewegingen die je krijgt, gisteren omlaag, dat gebeurt je dan ook. Heb je zoiets van, nou, ik wil toch wel een leuke groeier hebben, die niet zo in de picture zit, dat die negatief komt. Ja, dan is Rivian helemaal geen slechte zaak om daar eens naar te kijken als belegging. Puur naar de waardering, dan heb ik het idee dat Rivian wat dat betreft veiliger is. Maar ja, weet dat natuurlijk Tesla meer is dan alleen maar een automobielbedrijf. Er zit meer achter, maar ook meer risico. Dus dat moet je zelf overwegen. Ik ga geen aanbeveling doen van koop dit aandeel, zo niet. Maar ik vind het wel een interessante aanbieder. Zeker omdat Tesla nu toch wel uit beeld begint te raken. Ik vraag me ook serieus af of Tesla het wel kan overleven als Elon Musk CEO blijft. Elon Musk kan CEO blijven van SpaceX en van de andere bedrijven. Maar het zou misschien voor het bedrijf Tesla, de autofabrikant, zou het beter zijn als Elon Musk daar vertrekt. Zodat die goede auto's, want dat zijn goede auto's, die slechte naam van Elon Musk achter zich kunnen laten. En dan blijft hij groot aandeelhouder. Maar ik denk dat het feit dat die drugsverslaafde idioot, dat die CEO is, dat toch wel negatief voor een Tesla is. Zo negatief dat het bedrijf er onderdoor kan gaan. En dat zou toch wel zonde zijn, want het is een mooi bedrijf. Nou, dan even nog naar Freestocks, naar de grafiek. Als we gaan kijken, in Freestocks heb je ook technische analyse. Fantastisch om dat daar te gebruiken. Nou, hier zien we dan de grafiek. Ik heb hem dan vanaf, even, dit is november 22. Daar zie je, daar was hij nog redelijk hoog, dubbele koers als dat we nu hebben. Je ziet het gaat omlaag, omlaag, omlaag. En dan zie je hier nu een eerste keer
dat we een top hebben die fractioneel hoger is als die daarvoor. En ik zal hem ietsje groter maken. Dan zien we het wat beter. Alles waren de toppen lager. Hier is ook een top ontstaan en hier is een iets hogere top. Dan zijn we alweer naar beneden, maar dat is die beweging. Dus dat vind ik op zich zo erg. Moet je eens kijken naar het volume van Rivian. Het aandeel is in beeld gekomen. Terwijl die koers wel is opgelopen, maar nu weer naar beneden gaat. Dat maakt het interessant. Het is in beeld. Ik zie nog echt wel hoge volumes ten opzichte van daarvoor. We af en toe uitschieten. Nou, dat is nu de laatste weken en zelfs maanden is dat gewoon de norm geworden. Dus daar zit het goed. We zien dat er een uitschieter is geweest tot ietsje erboven. En nu dat de lucht eruit gaat. Ja, dan lijkt het mij niet onlogisch als trader dat je hier ook weer een beweging omhoog ziet. Als dat volume hoog blijft, dan heb ik er wel vertrouwen in dat die ook weer omhoog gaat. Alleen gisteren was natuurlijk het sentiment rond Tesla extreem negatief. Dat neem je dan ook mee. Dat gaat weer draaien en dan heb je kans dat de Rivian ook gaat draaien. Dus ik wil je erop wijzen, er is meer dan alleen Tesla. En wat mij betreft zou je dan beter naar Rivian kijken dan naar Tesla. Maar ik heb hier bewust even de Chinese aanbieders buiten beeld gelaten. Dat is een heel ander verhaal. En dat heeft ook weer zijn voor- en nadelen. Maar het is dus nu voor mij eventjes puur de selectie tussen Tesla en Rivian. Dan zou mijn voorkeur uitgaan van Rivian. Maar ik kan al zeggen, ik heb beide aandelen zelf niet. En ik ben ook niet van plan om ze zelf te kopen. Dat past niet in mijn beleggingsbeleid. Dus dat wil ik er wel even bij zetten. Evelien, zijn er vragen? Ik zie inderdaad een paar vragen. Eerst en vooral in verband met de winstgevendheid van Rivian. Wanneer verwacht je dat deze producent winstgevend zal zijn? Nou, dat duurt nog wel even. En dan met name omdat je nu gewoon ziet dat er een enorme concurrentie vanuit China is. Maar ook omdat subsidies wegvallen. De onzekerheid over die rare earth toeneemt. Daar moeten ze dus extra research op doen dat alternatieven gevonden moeten worden. Dus die winstgevendheid, die verwacht ik voorlopig niet. Oké. Dan zie ik hier, welke koersdoelen zou jij stellen voor de komende 12 maanden bijvoorbeeld? Nou, als we kijken naar het eerste doel is natuurlijk deze top. Dus dan praten we over een zeg maar 17 ongeveer, iets boven de 17. Die top is het eerste doel omhoog. Nou, we zien nu op dit moment, als we kijken naar die laatste paar dagen, ik zal hem nog ietsje groter maken. Dan zien we natuurlijk eigenlijk helemaal geen enkele indicatie van een herstel. Dus dat moet je even weten. Dit lijkt er nog op dat we verder omlaag gaan. Nou, dus ik vind het toch wel prettig om in ieder geval 1 dag te zien van er is een herstel. Dus hier zien we zo bijvoorbeeld een enorme lag omlaag. Zo'n uitschieter, zo'n extreem. Dan weet je, dat zou wel eens een bodem kunnen zijn. En dat bleek zo te zijn. Zien we hier nog helemaal niet. Dus dat is niet zo'n extreem. Hier bovenin zag hem eventjes, maar die viel weg. Direct er weer onder. Dus dat is er niet. Dat was hier wel. Echt wel een hele extreme. Nou, dus je hoeft geen haast te hebben. Dan is het eerste koersdoel is natuurlijk die 17. Ja, ga je dan verder terugkijken. Ja, waar zou het dan heen kunnen gaan? Ja, dan ga je al snel kijken naar, ja goed, 24. Daar zit echt ook wel een puntje van. Dus een paar keer is dat hier een weerstand geweest. Dat was 24,7. Ja, oké, maar dat zijn we wel een heel eind verder. Want we zitten nu hier te klungelen. We moeten eerst maar eens hier bovenuit komen. En ja, dan maar zien hoe ver we dan gaan komen. Dus die eerste is al 17. En dan kan je zeggen, ja, dat is maar 17. Ja, maar dat is procentueel wel 30%. Die je dan gaat halen, 25, 30%. Dus ja, in die zin hakt het er dan wel in dat je al zoveel procentueel verder gaat. Dus dat is de eerste. Maar mogelijk dat we eerst nog iets verder omlaag gaan. Oké, perfect. Dan zie ik nog 1 vraag, ook in verband met ja, eigenlijk de Rivian zijn internationale uitbreiding. Zie je daar iets in de pipeline zitten? Nou, ze zullen wel moeten, want ik denk dat de Amerikaanse markt voor hun
te beperkt is. Met name omdat politiek gezien het tegen ze werkt. Dus ze zullen wel internationaal moeten gaan. De grootste markt is China. Nou, daar hebben ze een enorme concurrentie. Daar krijgen ze geen voet aan de grond. Ja, dan is het niet zo heel onlogisch dat je gaat kijken van moeten we niet naar een Europa, een Australië. Ja, waar moet je dan nog terecht? Dus dat is echt wel een puntje van kunnen ze het wel vasthouden om in Amerika en de Verenigde Staten daar te blijven? Is dat wel een plek waar ze tot hun recht zou komen? Want dit bedrijf zou eigenlijk in Europa veel sterker liggen. Maar ja, dat is nu. En ja, hoe lang die politieke beweging zo blijft, wie zal het zeggen? Een jaar geleden zaten ze prima met allerlei subsidies en dergelijke. Trump is gekomen, het verhaal is helemaal anders geworden. Ja, en als er daadwerkelijk een internationale boycott komt van Amerikaanse goederen, waar ik voor ben, laat duidelijk zijn, ik koop ook zelfs geen ketchup meer uit Amerika. Ja, dan als dat breed gedragen gaat worden, dan heeft Rivian er ook enorm last van. Want in Amerika zelf, in Noord-Amerika, wordt het niet verkocht. Canadezen kopen het niet. Amerikanen willen geen EV's meer hebben. Ja, dan wordt het wel heel moeilijk. Dus in die zin heeft het bedrijf, net zoals alle andere EV-fabrikanten in de Verenigde Staten, nu de wind tegen. Maar ik moet wel zeggen, uiteindelijk is er nu wel een beweging gaande naar EV-rijden. En we kan je daarop tegen zijn. Ik weet niet of veel mensen op tegen zijn, maar je kan er wat op tegen hebben. Maar die beweging is er wel, omdat we natuurlijk wel die richting op gaan. Dat we steeds minder met benzine en gas gaan rijden en steeds meer elektrisch gaan rijden. Het wordt ook steeds makkelijker om dat te doen, omdat er steeds meer punten komen om dat te laden. Terwijl de punten waarop je benzine en gas kan tanken en diesel, die nemen juist heel voorzichtig al af. Dus de trendbeweging is er wel. Ja, dan is altijd de vraag, hoe lang gaat het duren? Is Rivian groot genoeg en sterk genoeg om die trendkering, om die uit te kunnen zitten? En daar heb ik op zich wel een hoop in. Alleen voor mezelf hoop ik dat ze mooiere auto's gaan maken. Ik vind die auto's gewoon zelf niet mooi. Maar ja, als ze verkocht worden, ze hebben 5 miljard omzet gemaakt. Dus blijkbaar ligt het aan mij dat ik het niet mooi vind. Maar ze maken wel een keurige omzet. Perfect, perfect. Ik zie dat het dat is met de vragen. Dus Mooi. Eerst en vooral hartelijk bedankt met de opnieuw zeer fijne analyse. Ook hartelijk bedankt aan de mensen thuis om zoveel vragen in te sturen, om zoveel interesse te tonen in onze webinaren. We zien dat die iedere week groter en groter worden. Dan wens ik jullie en Tom alvast een zeer fijn weekend en dan horen wij elkaar in de toekomst zeker en vast. Dag. Hallo.